dat kennen jullie natuurlijk niet allemaal, maar daar kom ik in, dus misschien dat ik nog wel eens een linkie plaats, oké? Tot de volgende! Zo hé. Zo doe ik dat. Zo zeg doen maar. jullie dat. Zo doe ik dat. En joh, hadden nogal succes mooi, hè? Ja, dit is eigenlijk een beetje uit de hand gelopen, denk ik wel eens zelf. Ja, hè? Ja, maar het is zo ontzettend leuk om te doen. Echt. Dit is voor mij een ontlading en dat ik denk, yes! Met mijn ADHD. Ja. Ja, dat is dan waarschijnlijk dus toch wat er nu wel uitkomt. Oké. En vroeger niet. Vroeger dan, was ik gewoon zo'n meisje die eigenlijk de bek maar wat moest houden en zo. Wel een mening had, maar die een beetje onder de stoeltjes en de bankjes schoof. En dat heb ik denk ik iets van sowieso 30 jaar gedaan. Mezelf aan de kant gezet, over me heen laten lopen. En that's not gonna happen anymore. Dus jouw leven is helemaal verloren als het ware? Ja, eigenlijk wel. Ja, ja wel drastisch. Ik ben vrijwilliger geworden bij Neushoorn. Oké. Nou, werkelijk, wie je wat die meesten daar aan mij die hebben. Ja? Echt, dat is... Daar ben ik elke keer nog steeds emotioneel van. Want echt, wat een geweldige meesten ben daar. Ja, en... Maar wat jouwen ze jou dan? Het ultieme gevoel dat ik mezelf wezen mag. En dat is zo belangrijk, dat is die zelfsbest. Dat is dingen dat vanuit je hart en net vanuit je holle omdat het die zo aanleerd is. Of omdat de maatschappij wil dat jij je zo gedraagt. Nee, ik merk nou dat het zo goed voor mij is. En je maakt je kunst? Ja, dat vind ik zo leuk om te doen. Dan even heerlijk, want dat moet iedereen gewoon een keer doen. Lekker eerst even kleurtjes op het doek jetsen. En dan komt het. Dit is gewoon het ultieme gevoel. Ja. Met je vingers. Heerlijk vingerverven. Weet je dat nog? Vroeger als kind dan mocht je zo met al die verfjes en zo. En dan zo en dan, dat is toch geweldig. En dan zit ik daarna zo. Ja. En dan laat ik het werk drogen. Ja. En dan, of ik werk erin verder, of ik laat het zo. En dan heb ik mij weer heerlijk uitgeleefd. Maar misschien even wat kunst van jou Shen. Ja, kom binnen. Ik vond 2 kunstwerken. Beneden in de hal, want beneden in de hal zetten we dan wel een spuldeel wat we net meer gebruiken. En dan kan een oor dat meenemen. En die heb ik dus beide op een andere manier heb ik die, zeg maar, behandelen, neem ik het altijd maar. En die vind ik toch wel kleurtechnisch, zeg maar, vind ik die wel heel erg geweldig. Juist. Ja. Nou, dan heb ik hier nog, want ja, mijn hele huis is één grote kunstbende, zeg maar. Ja. En hier hangt dan in principe mijn verwerkingsverhaal. Oké. Dus dit is een beetje jouw leven eigenlijk? Ja, zo kan je het wel een beetje betitelen. En dingen die ik uitsluit en die net meer bij mijn leven passen. Die ik meer een protte ellende beslagen hebben. En zo sluit ik dingen uit. Ja. En wat moest je dan uitsluiten? Shit van vroeger, van thuis. Shit van mensen die... iemand heeft je op de wereld gezet en wil jou niet meer kennen. Jij hebt iemand op de wereld gezet die wil jou niet meer kennen. En een broertje dat zegt de deur is dicht. En ja, op een bepaald moment komt dat zo bij je binnen dat je denkt van wacht nou even, dit heb ik niet verdiend. En dan doe ik zelf de deur ook dicht. En dan verwerk ik dat in kunstwerken. En er hangt ook bijvoorbeeld een werkje, moet ik even kijken. Deze, dat is mijn jongste. En ik begrijp nu waarom die foto zo was. Het kind heeft ooit met haar verjaardag dat zelf gemaakt. Oké. En het kind blijkt genderfluid te zijn. En dat is het mooiste mens wat er is. Maar die mag niet zijn wie het is. En dan kom je hier in Leeuwarden wonen en dan mag jij ineens voelen dat je eigenlijk meer ook man-vrouw bent. Dat je niet alleen maar een vrouw uiterlijk bent. Maar ik zeg altijd, ik hei je de bal en daar hing het even niks. Maar zo. En dan kom je in Neushoorn en dan zijn er allemaal mensen. Die is dit en die valt op dat en die mag dit en die mag dat. En je mag zijn wie je bent. En wow. Oh ja. Dan gaat er een wereld voor je open. En dan, ik wil heel graag aan deze jongeren laten zien. Laat je godverdamme niet fucken.
Blijf bij jezelf. Jouw ziel, jouw hart is het allerbelangrijkste. En zou hij jou het geluk eigenlijk weer voelen? Ja, zo heb ik het geluk weer voelen. Ja. Hek 30 hier, hek dat kwijt west. Tja. Ja.